sileri, ye kung aksisay musdu, ye kung aksisay musabi, puto ang busani nuwala delibi, levaderi o futuro, mi de japus koroyu, mejor pasensing na ngayu tiri, nga samba bungiyu, Nou, Loek, ik heb jou leren kennen op het LEF-event hier. En daar vertelde je wel een heel persoonlijk verhaal. Dus en ik wil straks wel weten, ik wil eerst van het begin beginnen. En daarna uitkomen van hoe dat jij in Suriname raakt. Dus hoe het begonnen is met jou. Ja, het is toch wel een verhaal wat ik later pas snapte eigenlijk. Hè? Want het gaat eigenlijk, deze film gaat eigenlijk ook over Taos, om te vertellen van wat voor invloed het heeft gehad. En wat ik toen nog geen woorden voor had, kreeg ik later woorden voor, zeg maar. Dus als ik ga praten over het begin van mijn leven, ja, dan zie je dat eigenlijk in het volgende beeld wel. Ja, je ziet hier eigenlijk 2 kinderen die geboren worden. Ja, we zullen eens eventjes naar kijken. Ja. En volgens mij is het beeld wel sprekend genoeg, want je ziet 2 kinderen die geboren worden, een tweeling, die net een minuut geboren zijn en je ziet al in alle houdingen dat ze contact met elkaar zoeken en dat ze verbinding eigenlijk zoeken. En verbinding is nou net dat woord waarvan ik niet wist dat dat mijn levensthema is. Mensen in verbinding brengen, ja, dat is eigenlijk waar ik energie van krijg en wat ik ook als heel belangrijk vind. En wat was jouw opdracht in Aruba? Ja, dat was eigenlijk een hele bijzondere opdracht, want je moet je voorstellen, ik kwam op het eiland, ik zag daar studiedagen met honderden leerkrachten die mooie lunches hadden aan het strand, in prachtige hotels met mooie buffetten, maar ik miste eigenlijk de energie bij mensen. En ze zaten er uitgeblust bij, meer vanuit de verplichting dan vanuit de motivatie. En, ja, ik ging me afvragen van hoe zit dat dan eigenlijk? Ik ontmoette een collega en die had gelezen over Appreciative Inquiry, waarderend onderzoeken. Ik had er nog nooit eerder van gehoord. Het is ontwikkeld door David Cooperrider. En als we het over Taos hebben, is David Cooperrider ook verbonden aan het Taos Instituut. Dus en wat is Appreciative Inquiry? Ja, waarderend onderzoeken. Hè. Dus wat David Cooperrider laat zien in zijn werk, is dat de vanzelfsprekende manier om naar, zeg maar, veranderingen te kijken, is dat je kijkt op een probleemgerichte manier. En je gaat kijken naar wat is niet goed. Wat werkt niet en hoe kunnen we dat fixen, hoe kunnen we dat repareren, zodat het weer gaat lopen, zeg maar. En hij deed iets heel interessants. Hij zei van, zou er ook een andere manier zijn om daarnaar te kijken? En hij draaide het om. Hij zei van, nou laat ons kijken naar wat kan, naar wat mogelijk is, naar een toekomst. En ga kijken naar het potentieel wat mensen hebben en ga eens kijken of je vanuit dat potentieel wat er toch al is, die toekomst samen kunt gaan maken. Nou, dat sprak me wel erg aan. Ik dacht, goh, dat past wel bij mijn optimistische aard. En ik dacht van, oké, als we een energierijk proces willen opzetten op Aruba, dan ja, lijkt het me een goed idee om daar eens mee te gaan experimenteren. Dus daar ben ik eigenlijk mee begonnen, met het experimenteren met waarderende aanpakken. En nou goed, wat daar gebeurde was, heel eenvoudig eigenlijk, door stemmen invloed te geven aan leerkrachten, hun actief, zeg maar, mee te laten denken om studiedagen en trainingen vorm te geven, zag je opeens dat er heel veel energie loskwam. Mensen werden enthousiast, mensen werden vooral ook trots op wat ze deden, er ontstonden nieuwe ideeën en ja, op die manier kreeg die hele professionaliseringsbeweging een hele nieuwe wending op het eiland. En daar zo'n concreet voorbeeldje van geven wat jou het meest is bijgebleven van Aruba? Ja, wat me toch, een van de vele dingen die ik daar heb meegemaakt, maar wat me toch steeds bijblijft, is dat mensen trots werden. Ik herinner me dat we een hele grote markt organiseerden, een markt voor het publiek ook, voor de maatschappij, waarin scholen zich gingen presenteren in dat waar ze trots op waren. Nou, dat was gewoon uniek, want meestal was er veel afgunst en jaloezie. Van jij laat toch niet zien waar jij trots op bent, wie ben jij wel. Maar nu was het zo dat iedereen mee ging doen en dat iedereen elkaar ging helpen en nieuwsgierig werd naar waar iedereen trots was, zeg maar. Dus daar ontstond een bruisende markt waarin weer opnieuw gesprekken plaatsvonden en waarin mensen contact gingen zoeken met elkaar in plaats van dat ze geïsoleerd op die school bezig bleven. En ook elkaar inspireerden en het vuren op. Ja, zeker. Omdat ze nu ook wisten van, oh, doe jij dat? Ik ben met hetzelfde vraagstuk bezig en ik kan misschien bij jou op bezoek komen, van jou leren om ons vraagstuk op onze school, zeg maar, op te lossen. Dus die hele waarderende benadering,
die, ze zeggen in de literatuur wel, dat genereert zeg maar energie en nieuwe oplossingen. Het is gewoon gaaf om te zien als dat gebeurt. En zeker als mensen dan zelf initiatief gaan nemen om het nog beter te doen. Om het misschien wel anders te doen, maar wel passend binnen wat zij willen. Ja. Maar een jaar later zit je alweer in... Enkele jaren later ga ik weer reizen natuurlijk. Ja, als we dan gaan kijken, dan zakken we vanuit de Caribië hier naar Suriname toe, Zuid-Amerika. Want ik had ondertussen gehoord dat het een zeer interessant project was in Suriname. En wat was jouw opdracht in Suriname? Nou, die opdracht was dat daar een hele grote onderwijsvernieuwing ging plaatsvinden voor het basisonderwijs. En wat ze eigenlijk wilden was of ik daar een stuk coördinatie in kon doen. Dus wat je eigenlijk ziet zijn beelden van waar we dus waarderend onderzoeken als basis gebruiken om die onderwijsvernieuwing op gang te brengen. En wat je altijd ziet is dat vaak slechts een kleine groep met vernieuwing bezig is. Maar wat ik in Suriname gedaan heb is omdat ik alle districten zeg maar benaderd heb. En dat betekent van stad tot oerwoud eigenlijk. En om zover te komen was het gelukt om via een goede vriend die ik leerde kennen. Hij was adviseur van de minister van het ministerie van Onderwijs. Die ging me daarbij helpen. En hij zei van laat ons alle districtscommissarissen, de burgemeesters van de 10 districten raadplegen om hun ideeën te horen. En die ideeën weer te gebruiken om een stuk logistiek ook op gang te brengen. Want je komt niet zo 1, 2, 3 in het oerwoud. Je ziet hier boten, er moesten tonnen olie gecharterd worden, er moesten ruimtes gevonden worden voor trainingen. Er moesten mensen bij elkaar geroepen worden en zij gingen daaraan meehelpen. En die trainers waren zo enthousiast dat ook zij weer met nieuwe ideeën kwamen om de workshops vorm te geven. Ze werden zo enthousiast dat ze in vliegtuig, met auto, met welk vervoermiddel dan ook, op allerlei plekken in Suriname gingen. En daar de mensen heel enthousiast wisten te maken om te gaan praten over hun droom van onderwijs. Hun droom van het beste wat je kinderen kunt gunnen. Nou, heel bijzonder is dat hele proces dat met een enkeling begon, dat het uiteindelijk leidde tot meer dan 10.000 mensen die in beweging kwamen. Dat maakt het proces eigenlijk heel interessant. En wat maakt dat 10.000 mensen in beweging komen? Ja, dat vroeg ik me eigenlijk ook af. Ik dacht van, wat is er nou eigenlijk gebeurd? Nou, we hebben het over het Taos Instituut, we hebben het over sociaal constructionisme. Ja. Dat is een heel moeilijk woord. Hè? Ja. Ik vertaal het vaak heel simpel gewoon. Hè? Sociaal is samen en constructie is maken. Ja, dus samen maken. Hoe kun je samen toekomsten maken? En dat idee heb ik gebruikt in Suriname om mensen te betrekken met stem en invloed. Hun horen, hun zien, hun waarderen en hun een actieve rol te geven in die verandering. En wat je dan ziet is dat er een ongelooflijk potentieel loskomt en dat er niet alleen maar potentieel loskomt, maar dat mensen met elkaar in relatie komen. Dat mensen verbindingen gaan maken en dan lijkt het alsof er een heel spinnenweb gaat ontstaan dat steeds groter en groter wordt. En, Ik heb hier ook een prachtig boek liggen. Ik geloof in jou. Ja. Hoe is dit boek er gekomen? Ja, eigenlijk via dat proces wat ik net vertelde. Hè. En misschien is het wel heel mooi om te vertellen. Er lag geen boek toen ik daar begon. En de kunst was natuurlijk, hoe kan ik mensen laten geloven in iets wat nog niet bestaat. Maar het lukte mij om toch via gesprekken mensen enthousiast te maken om mee te gaan doen. Dus je ziet hier een voorkaft ook met kunstenaars gemaakt. Kunstenaars die het boek ook nog niet gezien hadden, waren meteen bereid om mee te werken. En ik dacht, als we samen een product maken rondom de visie van onderwijs, dan moet dat een verhaal zijn dat geschreven wordt door de mensen zelf. Mm-hmm. En hoe mooi zou het zijn als dat in een zo mooi mogelijk boek zou terechtkomen. Dat is eigenlijk dit. Ja, het is eigenlijk in de klas waar het gebeurt. En in onderwijs vergeten dat wel eens. Hè. We denken het gebeurt op het ministerie, of het gebeurt bij de hogere bazen, die vaak ook hogere salarissen krijgen en beleid maken. Daar moet zeker ook wel wat gebeuren, maar ik zelf denk het echte onderwijs gebeurt in de klas en wordt gemaakt door die leraren en die studenten en leerlingen. Nergens anders vindt dat onderwijs plaats. Dus geef daar aandacht, geef daar waardering en ondersteun die mensen om dan ook het beste onderwijs te maken. Heb jij ook nog dingen, verhalen die jou geraakt hebben daar, die je wil meedelen, die je wil
delen met. Ja, ik begrijp Nee, wel. Ja, je moet je voorstellen als je daar zo in dat verhaal zit van Suriname en in dat verhaal dat mensen in beweging komen, dat er zeer bijzondere dingen gebeurden. Een van de bijzondere dingen was bijvoorbeeld, wat je ziet, de titel van het boek, hè, staat dan, ik geloof in jou op, dat is niet zomaar een titel. Want in een van de interviews waarin we 10 positieve mensen gespot hadden, die werkelijk iets betekend hadden in de maatschappij, door daden en niet door woorden, ontmoette ik de directrice van Lans Hospitaal. Het hospitaal waar alle vrouwen bevallen van hun kinderen. En in het gesprek met haar, waarin ze zeer gepassioneerd vertelde, stelde ik ook de vraag: wat is nou belangrijk natuurlijk voor die kinderen in Suriname? En zij kwam eigenlijk met het verhaal van: het is belangrijk dat je in dat kind gelooft. Als je nogmaals dat kind laat zien, je bent waardevol. En ik geloof in jou, ik reken op je. Je bent waardevol voor mij en ik hou van je. Dat is ontzettend belangrijk. En later dacht ik bij, toen het boek bijna klaar was, van zou dat niet een mooie titel zijn? Nog meer nog. Een lied. Een lied, ja, als je dan nog een ander verhaal wil horen. Het is allemaal social construction, hè? Dus hoe meer je mensen bij elkaar brengt, hoe meer je waardering in het net, zeg maar, gooit als het ware. Hoe creatiever mensen worden, hoe meer... Ja. Dus er ontstond opeens, nadat het boek klaar was, wilde ik graag dat het boek ook op de tafel kwam bij de leerkracht in het oerwoud. En dan praten we echt wel ver in het Surinaamse oerwoud tegen de grens van Brazilië, waar je niet zomaar komt. Ook dat lukte. En die leerkracht, die kregen workshops rondom het boek. En opeens stond daar een leerkracht op, die met tranen in haar ogen, die heel bewogen zei, met tranen in de ogen van: ik ga een lied maken. Dit vind ik zo belangrijk wat hier gebeurt. Nou, toen ik later weer terug was in Suriname, zijn we haar gaan opzoeken. En zijn we kinderen gaan zoeken, een band gaan vormen. En heeft zij een lied gecomponeerd. Daar kunnen we even een korte indruk van krijgen in deze. Ja, laten we eens even luisteren. Ja. Je kon tekleri, je kon actie sai moest doen. Je kon actie sai moest sabi. Futuro ambusani no ala delibi. Me bateri o futuro. Mi de ja fuscoro you. Mejor pasensi nanga you firi. Nanga samba bongi you. Minawa blosi. Ala de meluku you. Meluku sa yetu. No you she was my like you. Me I me go for me baby in you. Ja, uiteindelijk deed het ook iets met mij, zeg maar, het hele proces. Want ik dacht, wat gebeurt hier eigenlijk? 10.000 mensen in beweging krijgen. Dus ik dacht van, oké, daar moet ik onderzoeken naar doen. Daar moet ik in elk geval iets mee doen. Nou ben ik gewoon van nature een practitioner en geen wetenschappelijke onderzoeker. Maar ik had gehoord via het netwerk van David Cooperrider dat er een instituut bestond en dat is het Taos Instituut. Het is eigenlijk een online community van mensen over de hele wereld die vanuit het gedachtegoed van sociale constructie, zeg maar, hun werk doen. En ik had gezien dat zij ook onderzoekstrajecten aanboden met een stuk begeleiding, PhD's. En ik dacht van, oké, ik weet niet of ik het kan, maar ik ga het wel doen. En zo kwam ik in contact met Ken Gurgen en met Sheila McNamee. En met hun ben ik een onderzoek gestart op basis eigenlijk van wat daar in Suriname gebeurde. Een reconstructie van dat hele onderwijsvernieuwingsproject. En dat heeft hele waardevolle inzichten gebracht. En ik ook weer tot een publicatie geleid, Happily Different. Een Worldshare boek, een gratis downloadboek van Taos Institute, wat mensen gratis kunnen downloaden. Ja, dankzij ook weer dat gedachtegoed van social construction kon ik daardoor ook veel meer taal geven aan wat ik al vanaf de geboorte aan het ervaren was. Hè. Het geboren worden vanuit verbinding. Het schoolhoofd worden vanuit verbinding. Een school, zeg maar, opstarten. Het in verbinding brengen van op een eiland. Dus het heeft me enorm geholpen om dat nog meer te onderbouwen en nog meer taal te geven. En dankzij, zeg maar, die PhD ben ik in een hele grote, noem het maar, Taos-familie terechtgekomen. Ja, ik zeg wel, van China
tot Heel Noord-Amerika, echt, eigenlijk de hele wereldbol. Je staat hier niet toevallig. En het mooie is dat al die mensen, zeg maar, een aantal die ken ik en een aantal ook niet, maar zodra we elkaar ontmoeten, is het alsof we elkaar al goed kennen. Want we hebben een soortzelfde kijk op hoe we naar de werkelijkheid kijken. Namelijk, die is sociaal geconstrueerd. Dat betekent dus dat wij mensen in groepen en een samenleving via taal zeg maar betekenis geven aan de werkelijkheid. Maar appreciative inquiry echt doordrenkt is nu in de maatschappij en dat ze het ook gaan toepassen. Ja, je ziet dat waarderen van mensen, wat eigenlijk zo voor de hand ligt eigenlijk. Hè? Waarom zou je het niet doen? Maar we doen het te weinig. Hè? Het moet ook niet zeg maar een truc zijn, een techniek. Hè? Dat ik jou een compliment geef, wat ben je aardig of zo. Dat doen we al genoeg, denk ik. Maar het gaat echt wel om die oprechte waardering. Eén ding is erg belangrijk erin, is dat waardering niet betekent dus alleen maar vriendelijk zijn. Maar waarderen betekent werkelijk een uitnodigende houding hebben naar de andere, de vreemde, de andere context. En dat kan zijn dat je mensen die kritisch zijn, negatief zijn, gefrustreerd zijn, maar ook positief zijn, gekke ideeën hebben, dat je die samenbrengt. En dat je vanuit respect samen gaat kijken wat kan hieruit ontstaan. Zeg maar. We zitten hier nu in de Kempel. En hoe draag jij het ideeëngoed van Davos hier uit? Ja, het is misschien goed om te vertellen wat de Kempel is. Hè. Dus de Kempel is een hogeschool voor basisschoolleerkrachten op te leiden. En hoe ik het uitdraag, sinds korte tijd ben ik, noem het maar, de hoofd van de afdeling onderzoek, lector onderzoek. En je snapt wel, als verbinding vanaf de geboorte al erin zit, dan is dat wat ik doe, zeg maar. Dat stuk ben ik ook op de Kempel bezig gegaan met het gesprek, de dialoog, met collega's over onderzoek die al gaande was, om te kijken van hoe kan het onderzoek nog meer aansluiten bij de snel veranderende dynamiek van de leerkracht in de klas. Tot nog toe zie je vaak dat dat toch nog op een klassieke manier wordt toegepast en dat we denken dat dat de enige juiste is. Want dat is eigenlijk opnieuw weer een verhaal wat ooit verteld is, wat een soort van zelfsprekendheid geworden is. Dat noemen ze ook wel een language game. Dus we zijn eigenlijk in een spel van taal terechtgekomen waarin we niet meer nadenken of dat wel zo is. Conventies. Ja, het moet zo. Nee, het moet niet zo. Sociaal constructionisme zegt breek het open. Het is een manier. Dus kunnen er ook andere manieren zijn. Door andere taal te gebruiken ga je ook andere dingen natuurlijk maken. Ga je een andere toekomst maken. En zo ontstond eigenlijk de metafoor van onderzoek, zou dat niet een avontuurlijke reis kunnen zijn. Een reis waar je wel een soort pad volgt, maar die onvoorspelbaar is. En waarin onverwachte, onvoorspelbare dingen gebeuren. En waarin je samen vraagstukken oplost die je tegenkomt. Volgens mij is dat ook wat een leerkracht in de klas doet. En het mooie is wanneer de leerkracht die vraagstukken samen met anderen oplost, dat hij dat ook verdiept en onderbouwd doet. Dus dat hij dat niet oppervlakkig doet, maar dat hij er ook goed over nadenkt, dat hij er kritisch op is. Nou, vanuit dat gedachtegoed zijn wij nu bezig op deze hogeschool om het hele onderzoek om te gooien, opnieuw gebaseerd op het werk van Ken Gurgen. Die zegt eigenlijk van de klassieke manier is dat we zoeken naar wat er al is, het soort spiegelen zeg maar, wat er is, het bestaat en in de spiegel zien we wat er is, we gaan het beter begrijpen. Maar Ken Gurgen biedt er eigenlijk een heel mooi extra aan. Hij zegt eigenlijk van, maar zou onderzoek niet ook toekomstmakend kunnen zijn? En zou onderzoek niet moeten betekenen dat het leven van mensen beter maakt? En zou het dan niet zo zijn dat onderzoek niet alleen maar toekomstmakend is, maar ook relatievormend? Want als mensen stem en invloed krijgen en gewaardeerd worden en meegenomen worden als actieve mensen die mee onderzoeken en mee veranderen, ja, dan zie je ook dat zij meer gaan geloven in die verandering, maar natuurlijk willen ze alleen maar het beste van. Ja, en dan gaan ze het ook doen. En dat is eigenlijk wat we nu op deze hogeschool aan het doen zijn met studenten, met meer dan 300 studenten die daar met de collega's rondom experimenteren. Zeg maar. En wat brengt de toekomst? Ja, we zijn al met hele concrete dingen bezig. Ik heb hier een mooie voerbox liggen met activiteitenkaarten. En wat we eigenlijk aan het doen zijn is van hoe kunnen we nou zodanig de leerkrachten onderzoek laten doen
dat hij vaardigheden leert, competenties leert die in het echte beroep straks, in de toekomstige beroepspraktijk ook nuttig zijn. Dus niet alleen maar een onderzoek doen omdat het een opdracht is van de PABO, van de lerarenopleiding, en die dan SLA's volgens een bepaald format doet en dan zou je zogenaamd het goed gedaan hebben, terwijl er niks veranderd is. Je hebt alleen maar gevolgd wat een ander zegt. In dit geval keren we het om. Die studenten gaan betekenisvolle vraagstukken oplossen, samen met anderen, en dan komt het hele bijzondere, met de stem van kinderen. Dus kinderen die normaliter misschien wel gezien worden en misschien hopelijk bevraagd worden over hoe ze het onderwijs ervaren, worden nu echt als partners meegenomen. Hun stem doet ertoe, en ook een kleuter van 4 heeft expertise, want ook een kleuter van 4 heeft ervaring in hoe die leerkracht met die kleuter omgaat. Je moet alleen weten hoe je het gaat vragen. En dan wordt onderzoek opeens het verzamelen van verhalen, het inzicht samen krijgen in die verhalen vanuit verschillende perspectieven, waarin het perspectief van kinderen ook belangrijk is. En dan ontstaat weer in dat proces van samen zijn, ontstaan ideeën, oplossingen. En als één groep heel creatief is, dan zijn het kinderen. Die denken zijn nog wat onbevangen en die kunnen jou dus als leerkracht verrijken met echt wel ideeën die ertoe doen. En dan gebeuren er hele spannende dingen in die klas. Dat heeft mij een beetje gemaakt dat ik tegenwoordig ook regelmatig schrijf en daarmee ook weer ideeën kan vastleggen. En het mooie vind ik ook dat daarmee ook in het Nederlands-Vlaamse taalgebied het belangrijke werk van TAOS ook beter toegankelijk gemaakt wordt. En verspreid wordt. Ja. Alle problemen zijn dus nogmaals samen oplosbaar vanuit de relaties die je samenbouwt. Dat is voor mij wel een hele sterke overtuiging geworden. Dankjewel Loek dat we kunnen afsluiten met een hoopvolle boodschap voor de toekomst. Graag gedaan. Dankjewel. Je kon decleri, je kon actie sai moest doen, je kon actie sai moest sabi, futuro ambusani no ala delibi, me bateri o futuro, mi de ja fuscoro you, mejor pasensi nanga you tiri, nanga samba bungi you, ala de meluku you, meluku sa yetu, like she was my like you. Me baby